Het kon vanmorgen op de hertgang alle kanten op. Eerst stevige regen, maar bij aanvang van de training van PSV was het toch op het best weer. Prima weer om te trainen en het wordt spannend in de slotfase van de competitie. PEC Zwolle, Cambuur, Vitesse, maar om te beginnen morgenavond in Kerkrade, Roda JC. Ja, het worden belangrijke wedstrijden. 4 wedstrijden die nog te gaan zijn. En wij kunnen in eerste instantie alleen naar onszelf kijken. En wij moeten ervoor zorgen dat we 12 punten halen uit de laatste 4 wedstrijden. En als dat gebeurt, zegt Philip Cocu, dan worden wij, PSV dus, kampioen van Nederland. Maar PSV won voor het laatst in 2012 in Kerkrade. Dus is Roda een soort angstgegner? Ja, dat klopt. Dus het wordt tijd om daar te winnen. En ik denk dat het een mooi moment is om morgen te doen. We hebben natuurlijk in de tijd dat ik nu bij PSV zit weinig gewonnen van ze, dat klopt. Maar juist daarom, wij zijn goed in vorm, is het een mooie uitdaging om daar morgen 3 punten mee te nemen. Ja, soms is het niet altijd te verklaren waarom de ene ploeg wat makkelijker gaat dan bij een andere ploeg. Maar de cijfers liegen niet, dus we weten wat ons te wachten staat. En dat we dus een hele goede wedstrijd, een scherpe wedstrijd moeten spelen, willen we 3 punten gaan pakken in Kerkrade. Dat zal zeker niet eenvoudig zijn, maar daar gaan we natuurlijk wel alles aan doen. Aan de andere kant, een paar weken geleden had je een op papier lastige uitwedstrijd tegen AZ die eigenlijk heel goed uitpakte. Ja, maar we hoeven ook geen angst te hebben voor geen tegenstander, maar we moeten wel realiseren dat een wedstrijd tegen Roda niet vanzelf zal gaan. Deze fase waar we nu in zitten van de competitie, ja, mag je geen enkel risico lopen dat door wat voor onachtzaamheid of onderschatting je punten laat liggen. Dus je moet gewoon 100% aan de bak tegen Roda. Als we ons niveau halen en een goede wedstrijd spelen, dan moeten we ook in staat kunnen zijn om tegen Roda te winnen. Ja, goed, en dan komen we eigenlijk weer terug op het waar we het eigenlijk de afgelopen week al over hebben. Puntverlies is dodelijk. Ja, dat kun je natuurlijk wel stellen in deze fase. We zullen er alles aan doen om de druk op te voeren naar onze concurrent Ajax. En daarvoor moeten we natuurlijk de wedstrijd winnen. En PSV mist de Colombiaan Santiago Arias. Die is na zijn 2 gele kaarten van vorige week tegen Willem II geschorst. Hij is er ook nog niet bij. Andres Guardado. Dat geldt ook voor Steven Bergwijn. Beide trainden apart van de groep. Maar Jeffrey Bruma weer wel. Zijn schorsing zit erop en bovendien is zijn blessure genezen. En dus maakt Bruma weer zijn opwachting. Ja, hij heeft meegetraind donderdag gedeelte. Daarna nog wat uitgetest. En vandaar heeft hij gewoon de hele trainingen volgemaakt. We gaan nog wel even kijken hoe de eventuele reactie is en hoe zijn eigen gevoel is. Kijken of die inzetbaar is morgen. En hoe is dat met de 2 die vandaag apart trainen, Bergwijn en Guardado? Ja, die zijn nog niet inzetbaar, maar met Andres gaat het zeker de goede kant op de laatste dagen. Gaat prima. Steve zal nog wel iets langer duren, denk ik, voordat hij weer aan kan gaan sluiten. Maar ook dat gaat wel regels volgens planning. Belangrijk dus in de strijd om de landstitel is dat PSV geen averij oploopt in Kerkrade. Anders gezegd, de 3 punten moeten mee terug naar Eindhoven. En op wat voor manier, dat maakt dan niet eens zoveel uit. Roda JC is een ploeg wat de tegenstander moeilijk laat voetballen. En in hun formatie denk ik dat morgen ook zo zal zijn. En gevaarlijk in spelervattingen. Maar ja, daarop moeten wij scherp zijn. We hebben tegen elke tegenstander mogelijkheden gekregen en gecreëerd. En dan maak je het zelf makkelijk om als je die mogelijkheden krijgt om ze af te maken. En ja, dan niks meer weg te geven. Ja, ik verwacht dat wij initiatief weer zullen gaan nemen. En dat zij het klein gaan maken. Ons tot fouten gaan dwingen. En van daaruit gaan reageren met hun spitsen. Daar moeten we ook voor uitkijken dat we niet in het mes lopen. En aan de andere kant moeten we ook durven om daar het initiatief te nemen en ons eigen spel te spelen.